denk, wat rijdt hij moeilijk joh. Lekker band. Het is een goed check dit. Waarom is dat? Hè? Oh, dan kun je zo Stoppen. Ja. Ze manoeuvreren met de camera, man. Ja. Training. We zijn er al. Linksaf. Ja, Ja. Ah, kijk. Ik wil je het wel zeggen, maar het ding is weggehaald. Wat zeg je? Hij is weggehaald, dat vlonder. Ja. En dan ben ik bang dat daarop staat. Oh nee. Dat is jammer. Hè? Dat is jammer. Ja. Wat op jullie?
Wij hebben kip. Wij hebben sojasaus. Azijn. Ik heb nog een biertje, ik heb nog niks gehad. Eindelijk. Hé. Cheers allemaal. Er komen vlammen uit ons. Oh. Zo, welkom in de konduis, mannen. Pindasaus. Kijk eens. Oh, je had wel rijst gekookt. Zo. Dan had je de Hoppa. pindasaus opgelegd. Ja. Ja, precies. Kom er gewoon op. Ja. Rijst met zoetzure kip. En de rest is vanmorgen het ontbijt. En had ik nog pindasaus erbij. Zo, Kijk eens. katjangsaus. Doe ik voor. Een paar balletjes. Camera. Komt deze. Hey. Ja. Nice. Hey. Lekker hè?
Dat is hem. Maar die boom is omgegaan. Kut, mijn nieuwe jas. Niet doen. Dankjewel. Maar dit is hem. Maar niet echt om in oude bal te gaan. Hè? Maar het is wel die plek. En normaal lagen we daar achter die boom, tegen die kant aan. Normaal lagen we daar tegen die kant lagen we altijd aan. Ja? Maar nu is dat die hele boom die is omgegaan, dus dat is ook helemaal dicht. Ruilhandel. Bakkerijer. Koffie, waar is de koffie, Joris? Spek. Ik weet niet hoe laat ze komen. Hoe laat hadden we besteld? 8:30 toch? Oh.